is hard werk. Ja. Je moet je conditie onder controle houden, je moet dus goed slaapgedrag hebben, je moet voldoende eten, gezond eten. Toch was dat vroeger zo'n laserstraal. Sommigen zeggen, ja, ik heb al stress, maar het is gezonde stress. Bestaat dat, gezonde stress? Wel, levensbedreigende situaties, oké, dan zal het wel gezonde stress zijn als je dan onder stress komt. Ik hoop dat je dan stress hebt. Ja. En ik kan me voorstellen dat stress soms een keer motiverend kan werken om een deadline te halen. Maar voor de rest denk ik dat stress een zeer verraderlijk, langzaamaan ziekte is. Ik zou niemand aanraden om te veel stress te creëren. Ook niet de mensen die geloven in gezonde stress, want ik vind dat eigenlijk... Ja. Leren kalmeren hoor ik eigenlijk, is wel een goede oplossing. Wel, maar kalmeren door problemen onmiddellijk actief aan te pakken. Wij zijn kenniswerkers geworden. En kenniswerkers, dat zijn mensen, wij moeten met ons hoofd veel doen. En maar onze hersenen beschouwen dat, zolang er geen actie aan vastgeknoopt is, als een levensbedreigende situatie. Ah, ja. En dus dat is heel vermoeiend. En stresserend. En stresserend. Minder door ons hoofd en terug ons lichaam laten gaan. Je mag met je hoofd werken, natuurlijk, dat is trouwens onze westerse maatschappij, maar je moet er een actie aan brengen. Ik moet wat doen, ik moet een boek schrijven, oké, eerste actie is, ik ga de inhoudstafel maken. Dan is het geen stress meer, want dan weten mijn hersenen wat ze moeten doen. Maar als ik zeg, ik ga eens wat doen, dan is het stress. Ja, ik denk dat dit een onderwerp is waar we zeker een aantal keren kunnen op terugkomen. En ik dank u nu alvast voor deze toelichting. Tot de volgende keer. En ik moet nog eens ook te zeggen, tot onze huisarts meteen ook aankomen. Hier is Tom Jacobs. Dikwijls als we hier zo 's ochtends aan de bijtafel zitten en dan zo op dat muurtje zo met